Zeker niet. Dit nummer kent je allemaal. Pak je lekker vast onder een arm. We gaan zoekelen van links naar rechts. Een wals met Maria. We gaan van links naar rechts. Links. Een wals Rechts. met wel doelen aan. Links. Hallo. Rechts. Links. Rechts. En ze beginnen te kriebelen en de bons binnenneer. Dus het is maar te wiebelen, want de hups geen zeer. De wist al van velen, weet ze niet wat ze ons doen. Kom nu maar naar rustig, kom weer gaat erop doen. De hups niet van buiten en de blinks schelen weer. De wil zich amuseren en de heel samen zeer. De wist zich al van velen, weet ze niet wat ze ons doen.